En hier zien we de wagen van de Nozems komen. Onlangs hebben ze hier eindelijk een loods kunnen bekleeden. Daar is je al bij geweest. Een loods voor de Mercedes Vastelandsvereniging. Ja, die groep jongeren heeft al heel veel pech gehad met die loods. En ieder jaar opnieuw is het hem weer gelukt om toch een nieuwe loods te vinden. En het resultaat is daar. Ze hebben weer een schoenenwagen gebouwd hier. Echt wel. Het is ook een groep wat er maanden mee bezig is. Deze wagen is gebouwd. En ik mag wel echt zeggen, een verhaalwagen in Maastricht. Ja, dat klopt. En de hooglustigheid die dat magazijn nu nog maar geopend. Inderdaad, de hooglustigheid is bij ons geweest. En weer als Nozems gaan we het dansje doen van 2011. En de hooglustigheid weet dat we nu wat opletten, wat morgen gaat er met ons mee doen. Traditioneel kun je ook een dansje bij van de Nozems. Ingestudeerd bij Dansel Bernhard, als ik me niet vergis. Met het dansje van 2011 en al een beetje van 2010. En de hooglustigheid mag er nu allemaal mee doen. Of slut on, lustigheid. Ja, Superstar. de prinsessen door de met dansen. Je ziet het, de prins Hildmaat. Ja, doe een stap. Ja, doe een stap. De jongste waanstreek. Met de prinses van het dansen. Met de dozen. Langzaam en nu gebeuren in de streek. Ja, dat is wel goed te wel en nu langzaam doorlopen jongens. Hartstikke leuk. Met de gedaan. De Jungle Troopers. Vastelavondvereniging de Nozems. Dank u wel. De lustigheid en een grote merci voor de dames en heren van de Nozems. Ik zie nu eindelijk iedereen met een roze knievelstoel. Ja. In de moed, hè? Door te wandelen. En dan kunnen we weer de volgende groep aan. Geweldig. Prins Maurice deed het maar weer even. Blijft de ganse dag gewoon, de ganse middag al gewoon. En ook dit dansje liet de Nederland zich voorbij gewoon.